Eerder dit seizoen eindigde de confrontatie tussen deze twee teams in Maassluis in 1-1. Dit is Smith. We zitten in de 11e minuut. Die vergist zich, raakt de bal kwijt. Van Soest kan profiteren. Wordt geconfronteerd met doelman Van Leeuwen, maar krijgt die bal niet in het Excelsior-doel. Excelsior Maassluis dat aanstaande juni, de 1e juni om precies te zijn, het 100-jarig bestaan viert van de club. Komt hier opnieuw in de problemen. Dit keer is het Sterling die er vandoor is. Die stuit op Van Leeuwen. De herkansing is dan voor Van Soest, maar die overkomt hetzelfde. Van Leeuwen die zijn ploeg hier op de been houdt. Want het mag in plaatsen op de ranglijst een flink end schelen tot aan vandaag. In punten valt het eigenlijk wel mee, de 37 van Excelsior. Er zijn er maar 4 meer dan de 33 inmiddels voor de Koninklijke AFC. Hier een mogelijkheid voor Excelsior. Van den Berg stuit op zijn beurt op doelman Box van HFC. Hij kreeg de bal mee van Van Ooyen. De ruststand 0-0. We zitten inmiddels aan het begin van de tweede helft. En die twee voorin bij de Koninklijke, dat is wat. Hier gaan ze weer. Sterling en Van Soest. Van Soest met de assist. Sterling met de treffer zou je denken. Maar opnieuw is het Van Leeuwen die dat voorkomt. Dan komt er nog mogelijkheid voor Sterling. En ook die bal weet hij niet achter de doelman van Excelsior Maassluis te krijgen. Excelsior dat overigens op zoek moet naar een nieuwe coach. Want Rijsdijk maakte deze week bekend dat hij volgend seizoen werkzaam is bij Sparta. In het betaald voetbal wordt hij assistent bij Henk Vrezer. En bovendien eindverantwoordelijk voor de belofteploeg. Dit is Lewis voor HFC. Van Soest met de 1-0. Zou je denken, maar ook deze krijgt hij er niet in. HFC verprutst nogal wat mogelijkheden deze middag. En dan zitten we inmiddels een klein kwartier voor tijd met de laatste kans van de wedstrijd. Die is voor Excelsior Maassluis. Fink kopt de bal in de handen bij doelman Box. Het eindigt zoals het begon. Het eindigt in 0-0.